vlees? Vlees? Veggie? Of wereldkeuken? Volg gewoon je eigen goesting. Want onze Njamchefs tonen je hier de weg naar snel, makkelijk en lekker koken. Vandaag een heerlijk gerecht uit de wereldse keuken. Ik maak vandaag een tagine van kabeljauw en zoete aardappel. En dat in 20 minuten. Dus zonder te veel uit te stellen, meteen aan de gang. Eerst wat ik doe is mijn tagine alvast verwarmen. Dan kan ik daar alles erin doen. En een tagine begint met marinade voor de vis. Ik heb vandaag gekozen voor kabeljauw. Kabeljauw filet. Dunne stukjes kabeljauw wordt sneller gaar. En je kan natuurlijk ook iets dikkere kiezen. Echt van die mooie geportioneerde stukjes. Maar ik kies vandaag juist voor de dunne stukjes. Want dat kan sneller garen. En een tagine maken is echt niet moeilijk. Er zijn een aantal basisprincipes. Heel veel smaak. En alles moet in de tagine kunnen garen. Dus je moet binnen de tijd kunnen garen. En anders moet je de stap voor stap doen. Zoete aardappels die doen er langer over dan de dunne stuk kabeljauw. Dus de zoete aardappels moeten er eerst in. Dus daar moet je een beetje mee in de gaten houden. Dus ik begin met de koriander. Dit is voor de marinade van de kabeljauw. En hij wordt meteen ook de basis van de saus. Bladselderij. Ook de stelen gebruik ik. En dan hier komt dadelijk nog wat specerijen doorheen. En olijfolie. En dan doe ik daar ook de ingelegde citroenen bij. En die volle smaak trekken dadelijk in de kabeljauw. En dit liefst wil je dit natuurlijk ongeveer een dag van tevoren doen. Want hoe langer het kan marineren, hoe lekkerder. Trekken de smaken er veel beter in. Alleen nu heb ik een kortere tijd. Dus dan ga ik de smaak intensiveren. Ik maak ze sterker. Dus ik doe meer kruiden dan dat ik normaal zou doen. Dat ik in een korte tijd de smaak erin krijg. Dus zou ik dit gerecht morgen pas maken, dan zou ik nu de vis marineren met misschien wel de helft van de specerijen en de kruiden. Want dan trek je het er rustiger in. Dan heb ik hier nog nodig baharat. Baharat is een specerijenmengsel. En oh, ik ruik koriander, ik ruik kaneel, komijn. En baharat is een Arabisch woord voor specerij. Dat doe ik er lekker bij. En nogmaals, dit is en voor de marinade, maar dit zorgt ook meteen de basis van de saus. De baharat, chef, is dat iets dat we gewoon in de supermarkt kunnen vinden? Of misschien zelfs zelf kunnen maken? Ja, je zou het gewoon in de supermarkt kunnen vinden, in de gemiddelde toko. Maar kan je hem niet vinden, dan is het online, kan je heel makkelijk kijken welke specerijen er normaal in zitten. En dan kan je daar je eigen draai aan geven. Dus je kan de specerijen los halen en dan mengen, heb je baharat. Mm-hmm. Of je kan de specerijen heel halen, dan moet je ze wel even roosteren. Het lekkerste is dan om hem te vijzelen. Maar je kan hem ook gewoon mixen, dan heb je dus je eigen baharat. En wat ik dan altijd doe, ik heb een verschillende baharat voor mijn visgerechten en verschillende baharat voor vleesgerechten. Want bij vlees vind ik het lekker om iets meer kaneel, een beetje nootmuskaat te hebben. En bij vis juist meer korianderzaad. Dus ik heb verschillende potjes baharat. Dat is bijna goed. Dan de ingelegde citroen. Dus je hebt daar nu net ook olijfolie aan toegevoegd, ja, hè? Hier inderdaad alleen op dit moment nog alleen kruiden, baharat en olijfolie. Mm-hmm. En dan heb ik een ingelegd citroen. Ingelegd citroen in het kort, als je een hele citroen hebt, snij je hem zo in, om de zoveel keer. En dan vul ik hem met zeezout en soms harde kruiden, bijvoorbeeld sterrenijs of kaneel. Doe ik het in een pot, een afsluitbare pot, citroensap, beetje azijn en dan water en een beetje olijfolie. En dat laat ik zo staan. Olijfolie bovenop sluit alles af, komt geen zuurstof bij. Laat ik minimaal 4 maanden staan. Dan gaat het rijpen. Dus nu gaat het een keer niet om de binnenkant van de citroen, maar om de buitenkant. Door die zuren wordt de buitenkant gaar, rijp. En die kan je dan gebruiken. En de binnenkant haal ik eruit. Gewoon hem afsnijden. Dit kan dadelijk weg. En heel soms gebruik ik een deel van de citroen, de binnenkant. Want deze is een beetje zoutig. Door het zout wat hier ingelegd is. En bitter. Maar als ik een klein beetje gebruik, geeft hij een beetje zoutigheid. Dat kan er ook bij. Maar het gaat vooral om die reepjes citroen. Dus je zegt minimum 4 maanden. Is er ook een soort van
einddatum, een maximum? Of blijft dat gewoon mega lang koel? Als je hem goed, goed verwerkt, dus je hebt een goed schoongemaakte pot waar je hem in doet. Citroenen zijn goed schoongehouden, handen zijn netjes schoon. En je doet alles op de juiste manier en je bewaart hem op een koele en droge plek. Dan kan je hem echt wel een jaar bewaren. Oh, wow. Maar als je hem niet goed behandelt, of je hebt hem met een vieze lepel eruit gehaald, of met je vingers of wat dan ook, ja, dan gaat het gistingsproces sneller. Mm-hmm. Dan heb je kans dat hij dan bederft. Dus je moet hem gewoon goed behandelen. Dan heb ik hier het mengsel. Kruiden, baharat, olie en dan die citroen. En dan de kabeljauw. En wat ik nu ga doen is hem even marineren. Wat ik al zei, kort. Dit is nu, omdat ik hem daar meteen ga gebruiken. Wat ik dan doe. En ik doe het even zo met gereedschap, hoef ik mijn handen niet tussendoor te wassen. Maar het lekkerste is om met je handen en onderin te wrijven. Kijk, en dan goed die kruiden erin. En als ik hem langer dan 10 minuten zou marineren, dan mag het in de koelkast. Maar ik ga hem net 10 minuten marineren, dus ik laat hem nu buiten de koelkast marineren. Want hij gaat dadelijk toch meteen in de tagine. En je gebruikt nu kabeljauw, chef. Zou je dat ook met een andere vis kunnen maken? Ja. Je zou eigenlijk alle vissoorten kunnen gebruiken die je lekker vindt. Mm-hmm. Behoudens dat het graatloos is. Ik vind het graat vind ik zelf niet lekker, dus ik doe hem dan zonder graten. Maar je kan zeewolf, zeeduivel. Dus alle vissoorten die jij kunt vinden, kun je gebruiken. En naar gelang de vissoort gaat hij heel lang marineren. Heel lang koken of juist kort. Dus je kan eigenlijk alles gebruiken wat je wil. Belangrijk nu is uien. En de zoete aardappel, want de zoete aardappel die moet in het langst. Dus ik wil eerst de uien pellen. Dit vind ik het minst leuke werk in de keuken. Pellen van uien. Dus als ik met mijn vrouw samen kook, laat ik haar de uien pellen. Doe ik de rest wel. Want dat is een beetje een priegelwerkje. En ik ben best een beetje druk van mezelf. Dus ik wil snel. Dus dat wil ik eigenlijk zo snel mogelijk gedaan hebben. Ah, laat ik er twee doen. En het lekkerste als je een tagine maakt, als je de tagine eigenlijk op een barbecue plaatst. Dus je hebt de barbecue aan, je maakt je tagine en je legt die tagine zo op een barbecue. Dan krijg je ook nog die roostersmaak van de barbecue. En heel belangrijk bij een tagine dat er in ieder geval genoeg vocht in moet zitten. En dat kan vocht zijn van groenten, van uien, van tomaat, van wat dan ook. Maar dat kan ook een klein beetje toegevoegd vocht zijn. Ik gebruik zo meteen een beetje passata en een beetje bouillon. Maar je moet iets van vocht hebben, anders droogt die kapot. Dan krijg je echt dat die aanbakt. Ik snij de uien heel dun. Omdat ik in een korte tijd dadelijk wil garen. En dan is het ook belangrijk, chef, dat dan de tagine echt warm wordt. Hè? Want die staat nu al even zonder ingrediënt, zonder bakstof of zo op het vuur. Ja, de tagine die laat ik echt goed warm worden. Heeft ook te maken omdat ik nu een beetje tijd wil besparen. Dus ik laat hem goed warm worden, want als ik dit dadelijk toevoeg, dit is natuurlijk koud, dan koelt de tagine af. En ik wil juist dat de tagine warm blijft. Dus ik heb hem nu zonder vetstof op de inductieplaat om hem te laten verwarmen. Dan kan ik in één keer door. En dan als ik wel vetstof erin had gedaan, dan was de olie kan die dan verbranden. Dit is al lekker. Iets warmer zetten. Ik had niet alle olie gebruikt, dus ik heb wat overgehouden. En een beetje olie, een laagje. Ik heb nu 1,5 ui. Dit is wat je meteen wil horen. Ik denk. Kijk, en nu ben ik een beetje aan het multitasken. De kabeljauw die is aan het marineren. De uien die zijn nu aan het garen. En dan kan ik de zoete aardappel gaan schillen. Dat doe ik met een dun schiller. En in Nederland noemen we dit nou eigenlijk een aspergeschiller. Er zijn mensen die met een aardappelschilmes gaan snijden, maar dan haal je te veel van de schil af. Mijn chef-koks, waar ik al gewerkt had, die werden helemaal gek als ik het met een aardappelmesje deed. Het moest en zou met een dun schiller, want zo kun je heel dun schillen. In Nederland noemen we hem ook wel een econoom. Dan kan je economisch schillen, zo zuinig mogelijk. En nu is het belangrijk dat als ik de zoete aardappel snijd, ook dat hij een beetje klein snijdt. Want dan kan hij gelijkmatig gaar. Goed om de snijtechniek te oefenen. Is er een reden waarom je een zoete aardappel gebruikt, Moenie?
Nee, de zoete aardappel die is, zoals het al zegt, iets zoeter. En die is ook ietsjes makkelijker te garen dan normale aardappels. Maar echt maar ietsjes. Maar het gaat me echt vooral om de smaak. Ik vind zoete aardappel namelijk lekkerder dan gewone aardappelen. Dus dat past perfect bij die specerijen van de baharat. En van het pepertje wat er daarbij komt. Een beetje een zoete tegenhanger. Daarom kies ik voor zoete aardappel. Mooie gelijkmatige blokjes. Dus hoe kleiner gesneden, hoe sneller gaat. Ja. Kijk, zou ik dit in een grotere tagine doen en met meer tijd, dan zou ik hem misschien wel in ringen snijden. Mooie ringetjes. Is esthetisch mooier, ziet er mooier uit. Alleen heb je ook iets langer de tijd om het te laten garen. En nu kies ik er juist voor om iets kleiner te snijden. Kijk, en dit is nu al mooi glazig. Dan doe ik daar de zoete aardappels al bij. En ik heb anderhalve ui. Die halve is toch net te veel. Maar die kan ik weer gebruiken voor een ander gerecht. Dit is even belangrijk. Alles kennis met elkaar laten maken, alle smaken door elkaar. Ik heb net geen peper en zout gebruikt in mijn marinade, dus hier doe ik wel wat peper en zout bij. Ik vind dat je alles op smaak moet brengen, daar waar nodig. Want dan krijg je meer gelaagdheid in een gerecht. Anders heb je dadelijk in één keer het zoute smaak achteraf. Kijk, dit gaat al heel mooi. En dan doe ik hier alvast wat vocht bij. Dat doe ik met visbouillon en met tomatenpuree. Ik vang condens even op, want ik wil dat de warmte terugslaat. Dit moet warm mogelijk blijven. En dan... tomatensap doe ik voor kleur, voor dikte, maar vooral voor smaak. Dat is een gewone passata, hè? Waar je een pastasaus mee zou maken. Ja, gewoon een passata waar je pastasaus mee maakt, inderdaad. En dan doe ik daar een knoflookteentje bij. Je hebt een heel arsenaal aan brillen, chef. Heb jij ook een heel arsenaal aan tagines? Of hoe ziet jouw keuken eruit? Jij bent goed geïnformeerd. Ik heb een arsenaal aan brillen, inderdaad. Ik heb er bijna een stuk of 50 ongeveer. En aan keukengereedschap en aan messen heb ik nog veel meer. Want zolang dat ik kok ben, vanaf mijn 15e... mijn eerste chef-kok die verplichtte mij altijd om iedere 2 maanden... een nieuw keukengereedschap te kopen. Dus hij hield een deel van mijn salaris in. Hield hij ook gewoon bij. En dan aan het einde van die 2 maanden liet hij mij weten... ik heb voor jou 40 gulden in die tijd nog, 40 gulden apart gehouden. Jij krijgt voor mij 40 gulden extra, want hij verdubbelde dat. En dan kon ik een mes mee kopen. Ja. Dus zo kocht ik ieder 2 maanden kocht ik een mes. Ik doe de knoflook hierbij, kan het meegaan. Maar goed, dus om de 2 maanden kocht ik iets van een keukengereedschap. En op een gegeven moment vond ik... ja, had ik natuurlijk ook wel de liefde voor andere messen. Ik dacht, nou, ik wil een lang mes, ik wil dit, ik heb dat nodig. En dan ging ik iets meer sparen. Die heb ik allemaal bewaard. Dus mijn allereerste mes heb ik nog steeds. En de tagines, dat zijn misschien zelfs erfstukken of zo? Of hoe... Klopt. Hoeveel heb jij er? Ik heb, ik denk dat ik een tagine of 10 heb of zo. Oh, wow. En de eerste tagine die ik heb gekregen, die heb ik van mijn moeder. En die heeft zij dus blijkbaar net zo lang dan dat ze mij heeft. Ik ben nu dus bijna 45. Dus mijn moeder heeft die dus al echt 45 jaar. En die heeft mijn vader nog een keer gemaakt. Er zit zo'n ijzeren ring omheen, om hem strak te draaien. Dus die heb ik nog thuis. Dus die heb ik een stuk of 10. Ik heb een roestvrij stalen heb ik. Nou, ik heb een all-purpose, eentje op inductie kan. Ik heb een kleintje, nou, echt allemaal verschillende. Ik ga nu de paprika snijden, want die wil ik er ook bij doen. En het mooie van paprika's in een tagine vind ik... die hoeven niet eens helemaal gaar te zijn... als die maar een mooie bite hebben. Die zorgen voor kleur, maar ook zeker smaak. En als ik dit gesneden heb, gaat dit erbij, de paprika's, plus de kabeljauw. En ik denk dat ik in zo'n kleine tagine een halve oranje en een halve rode paprika gebruik. Dat is ook met koken, hè. Als er in een recept staat een hele paprika, dan ligt het maar net aan. Is de grote paprika, heb je een grote tagine. Dus je kan hem gewoon aanpassen. Ik maak dit dan ook wel weer iets in dezelfde grootte.
Dan kan ik die dadelijk zo heel mooi erbij leggen. Want ik vind dat de tagine ook mooi eruit moet gaan zien. Is dat dan ook de reden waarom je voor een oranje en een rode paprika kiest? Ja, klopt. Het is puur esthetisch inderdaad. En op het moment dat jij een groene paprika wil, kan dat natuurlijk ook. Maar het maakt het net iets mooier. Doe ik er ook één pepertje bij. En het mooie van de peper is, ik prik hem even in. En ik leg hem in de tagine. Want straks, als die gaar begint te worden en iemand wil heel graag een pepertje, kan je die opensnijden en eruit lepelen en erbij doen. Degene die geen peper wil, die hoeft dat niet te gebruiken. Die kan het zo erin laten. Kijk, die leg ik erin. Trek de pitgeit er een beetje in. En het vuur laat je hoog staan, chef? Ja, alleen nu eventjes. Dat te zorgen dat de zoete aardappel al iets van garing krijgt. Mm-hmm. Want die moet de meeste garing krijgen. En zodra de kabeljauw erbij gaat, gaat die iets lager. Want wat je niet wil, is dat het vocht dadelijk allemaal eruit springt wat het net deed. Want je wil het vocht bewaren. Dan de kabeljauw. En omdat het zo'n mooie dunne kabeljauw is, ga ik hem denk ik oprollen. Dus ik pak de dunste kant, die het snelst gaar is. Die rol ik zo op. Kijk, dan kan die dadelijk zo gaan garen. Pepertje ertussen. En vooral die kruiden erin laten. Hè. Die kruiden die zorgen juist voor smaak dadelijk. Ik had al gezegd, dit is de basis van de saus. Deze zeker ook gebruiken. Kijk, en nu. Een beetje eromheen leggen. En dit is eigenlijk zo fantastisch. Wat je ook wel ziet in Arabische landen. Vaak wordt de tagine voorbereid. En dan wordt die meegenomen naar de hammam. Hammam is de sauna, zeg maar. Daar wordt alles nog voor aan met kolen. En dan werd die daar ook nog verwarmd. Dus dan ging je naar de hammam. Om jezelf helemaal schoon te maken en om te ontspannen. En kwam je eruit, was die gegaard. Dat is nog een idee. En de bakker. Vaak in van die dorpjes heb je een stadsbakker of een dorpbakker. Die bakt dus brood. Dan kan je ook je tagine meenemen. En dan ging jij die garen voor je. Heel klein beetje bouillon erbij. Ik zie dat hij nog een beetje droog is. Dat doe ik dan op een bepaalde manier dat dit erbij kan. Want ook dit is smaak. Kijk eens, kijk eens, kijk eens. Dan laat ik dit garen. En dan ben ik eigenlijk klaar. Hoef ik alleen nog maar schoon te maken en te wachten. Maar ik vind het dan leuk om er iets extra's te maken. Ik heb dan nog wat kikkererwten. Kikkererwten gebruik ik redelijk vaak in de keuken. Voor hummus. Of voor smeersels. Of door soepen heen. Of door salades. Maar nu ga ik hem gebruiken door mijn tagine. Tagine is allemaal lekker zacht. Dus ik wil iets krokants hebben. Nou, het vocht van die kikkererwten heb ik al gebruikt. Dat is aquafaba, noemen ze dat. Die heb ik gebruikt om vegetarische merengue te maken. Dat kan. Er zit zoveel eiwit in dat die op een gegeven moment wel sterk maakt. Dus je kan er chocolademousse mee maken, merengue, net wat je wil. Ik maak hem iets droger. Kijk, ik heb dit over. Ik doe mijn tagine. Kan gewoon. Wordt alles gebruikt. En dan is het bakken. En hier doe ik een klein beetje olie bij. Oh, ik zie dat het nog een beetje nat is. Dat wil je nooit hebben met olie. Wat zou er dan gebeuren, chef? Dan gaat hij spetteren. Dan wil het vocht wel dan weg. Dus olie wordt warmer dan water. Water kan maar 100 graden worden. Ja, iets hoger, maar dan wordt het stoom. En dan wil het eruit en dan doet het pak. En terwijl het water wegspat, krijg je die hete olie alle kanten op. En in het ergste geval in je gezicht, in je ogen of waar dan ook. En dat wil je echt niet hebben. Kijk. Ik maak het nog iets droger inderdaad, ook de kikkererwten om die reden. En dan, ik had nog wat kruiden over. Vind ik het ook lekker om er iets van kruiden bij te doen dadelijk. Niet te veel.
In een ideale wereld, chef, hoe lang zou je die tagine nu opzetten? In een ideale wereld maakt mijn vrouw deze tagine voor mij, hoeft niks te doen. Maar als we hem daarop moeten zetten, ja, wat zal het zijn? Afhankelijk van de dikte van de kabeljauw en hoe je de zoete aardappel snijdt. Maar zo'n 30 minuten kan je zeker al hebben. 30 minuten kan je zeker al hebben. Lekker. Kijk, hier ga ik dadelijk ook nog een beetje van die baharat erbij doen. Niet te vroeg, als ik die nu toevoeg, kan dit gaan verbranden. Krijg je een bittere smaak. En dan ga ik dadelijk hier de tagine op serveren. Ja, ik vind het wel mooi om te zien dat je een tagine kan maken in 20 minuten. Hè? Zo lang heb je er nu over gedaan. Het kan inderdaad. Kijk, en wat ik soms wel eens doe, is een beetje liefde verdelen. Dit noemen ze in de keuken arroseren. Arroseren is het bedruipen van iets. Je kan het ook met vlees doen. En nu doe ik dat met de lekkere smaak en het saus over de vis. Krijgt de bovenkant ook nog wat smaak aan liefde. Maar je kan het wel in 20 minuten doen, hoor. Zeker als je alles al voorgesneden hebt, wordt het nog makkelijker. Maar nu was ik aan het snijden en aan het kletsen tegelijk. Maar als je het van tevoren doet, makkelijk. Makkelijk. Kijk, en dan doe ik hier de kruiden al bij. Een beetje van de baharat. En ook dit, als je dit lastig vindt om in een pan te doen, mag het in de oven. Hè? Doe je de oven op 220 graden. Doe je de kruiden en specerijen er al bij. En dan zo in de oven. Hoe lang zou je het dan in de oven zetten? Ja, ongeveer 10 minuten, 15 minuten. Op een laag op 220 graden. Dan krijg je dat die mooi krokant wordt. Ideaal borrelnootje ook, lijkt me. Ja, dat is echt heel lekker. Zeker als je een beetje zout, gerookte paprikapoeder. Dan is het inderdaad echt een perfect borrelhapje. Hoppa. En je zou zeggen, dat duurt heel lang. Maar geloof mij, zeker met die dunne kabeljauw, zo gedaan. En het mooiste is zometeen, als je klaar bent, gaat het zo op tafel. En dan kom je langs, kom je bij de gasten. Bij je leuke gasten die je thuis hebt uitgenodigd. En dan vertel je het verhaal van die lekker gemarineerde kabeljauw. En dan zet je dit neer. En dan moet iedereen zitten en dan moet iedereen stil zijn. En dan doe je lekker beslag. Dat is wat je wil hebben. Is het allemaal snel gegaan? www.njam.tv. Dan zie je dit heerlijke recept. De tagine met zoete aardappel en kabeljauw. Koken en eet met heel veel liefde en plezier. En heel veel goesting. Dit weekend is er nog meer snel, makkelijk en lekker. Want dat serveren we ons volledig weekmenu. Met vis, vlees, veggie en wereldkeuken. Tot dan, tot Njam.